Lieve boer, ik ben die zuster. Ik hou mijn het in beide handen om die. Sjoch ik het televisievensterke op die vrouw, dat van vrouw Jaspers, of lees ik kransjes de prikpinnen van Jantien, dan viel ik hoe 10 pinnen mooi dat molken tot de ames insieperet, als door de keeltjes blaast. En wat zal loek door de wortels van het nood en gas, dat is toch meest maar die dure machinerieën van een boerenlienbank, dat geen zusters meer werkje. Ik ga mijn het in beide handen, om dat grutte het van die, om hoe het klappert voor de bisten en het loon en de pleets, nog van paken zien oerpaak het zeert. Lieve boer, ik ben die zuster. Lid us te geren ta de boaiem gaan. Om alle misser op missers, van minister op ministers en al die je ken jou jeelt uit lien jeelt maatje adviseurs uit de tijden van het oude tinken. Dat van de grutter op en der dieper in die skrale kavels van het meer en meer en alleen lietse minder, wiermvrot. Soks rent uit op die van 0 centen vrotterij voor een vrood wie het uit melkfabriek. Dat het coöperatie tinken verschieten had om supermerkbazen, maar klanten die het maar die nooit voeskje. En het hut hield indien beide handen om het neer vernimmen. Lieve boer, ik ben die zuster. En al hakt de bek betieden nek in beide handen, lid us net van ongedienes traapje in reflexen van hakkenzetterij. In het zon, op veen en terug de klooi, moeten wij te geren graai de visionair worden. De boer en zijn zuster, de boer en haar broer. Lieve boer, ik ben die borger. Ik houd in het en ziel in beide handen. Lid us te geren ta de boaiem gaan.